uit de autokoers toen het amper lezen. Volgens de overlevering werd hier in 1843 door een persoon de eerste school van Spekroze Heide gesticht. Interessant. Zou je de mensen die hier wonen dat dan ook nog in geuren en kleuren kunnen vertellen? Kerstmis. Of niet, nee? Ja! De heer of mevrouw Tetro. Vroeger had je toch nog een bel. Vroeger had je toch een Peter Tetro. Was dat radio of zo? Of er was iets met omroep, hè? Zo ken ik. Peter Tetro. Klinkt wel bekend. Tetro. Zullen we nog één keer de rodeo doen? De Gampa. Eén keer de rodeo, hè? Ziet je een kloof? Ik heb hier eens. Ja. Oh. Goedendag. Dag mevrouw. Ja. Wij zien van L1 Ja. programma onderweg. Ja. En kan ik met ook Limburgs praten? Jo, wat zeker bij Limburg. Je ziet mevrouw Tetro? Ja, dat klopt. We hadden het er net over. Er Ja. was toch ooit eens een bekende Peter Tetro? Ja, dat klopt. Van een familie van de man. Familie van de man? Ja, ja, ja. Is de man er ook? Dit is dood, leider. Die is 3 maanden geleden overleden. Och mevrouw Tetro. Ja, ja. Dat spiet mij voor Ja, oog. ja, dat kan Gecondoleerd ik door ook mij. weten. Alblieft? Gecondoleerd. Dank u wel. Dank u. Ja, het was vlug gegaan, meneer. Het was echt vlug, daar hadden we niet op gerekend. Zo, hè. Hij was ziek, maar dat het zo vlug zou gaan, dat wisten we ook niet. Oh. Ja. En wie is het nou met oog? Ja, ik moet met mijn dingen, zie je het in het leven, moet ik zeggen, verder moet ik gewoon met mijn leven, waar. Ik kan niet stil blijven staan. Ja, Lukt dat een beetje? joh, met hulp van Meander. Ja, dus die komen iedere dag, en wij komen ook altijd controleren, hè, of alles goed met me is en of ik genoeg eten doe. Ja. Zo gaat het allemaal. Het komt allemaal op zich af. Hè. Ja, Ja. maar dat is een enorme kentering in nog leven natuurlijk. Ja, ja, wat denk je? Ja. Hoe lang wordt je samen? 61 jaar. Dat is geen peulenschil, hè. Ja, dat is lang. En Ja. even terugkomend op Ja. Peter Tetro. Ja, Was dat was familie van Ogeman, ja, en neef. een neef. Ja, ja. En we waren net met elkaar aan het filosoferen over wat bij Peter Tetro, waarom was hij ook alweer bekend? Was dat een presentator of zo? Op de radio of de televisie? Ja, met muziek dacht ik, hè. Muziek, hè? Ja, ja, met muziek, ja. Oké. Ja. Ja. Kent je het programma trouwens, Onderweg, van L1? Nee, Nee? nee, Dat is niet erg. nee. Hoezo? Nou, we rijden altijd door de ganse provincie Limburg. Ja. En als we iets zien waarvan we denken van, goh, dat zou je wel eens interessant kunnen zien. Dan proberen we een preutje met de mensen te maken. Achter het verhaal van, in dit geval, het bordbeoog op de gevel. Ja, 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 ja. De school. De school, dat was een oud schooltje vroeger. Ja. En dan konden de kinderen, de mensen hadden toen ook niet veel geld. En de kinderen die konden voor 25 eurocent konden ze naar school. Ja, Dus dat wordt echt voor de minder bedeelden. ja, ja, precies. Ja. Wat een mooi Ja, initiatief. ja, dat was van de Goek, ja. Ja. En sinds wanneer is het geen school meer? Oh, dat waren voor ons die we wonen nu 35 jaar hier. En dat was van tevoren al... En dat was dit pand. dat was vroeger nog een ding geweest. Zeg eens gauw, in de kelder met wijn, een derde wijnkelder of zo. Was dat nog geweest, ook nog. Ja. Goh, Ja, dat is er van te kijken, waar. ja. Hey, en Ja. je ziet hoe deze komt rijden? Ja. Ja? Ja, op een Kerkrade West, joh. Van West. Van West ben ik, ja. En Ogeman, wanneer heb je die ontmoet? Ja, toen was ik een jaar of 20. Ja.
En het was natuurlijk liefde op het eerste gezicht, hè? Nou, zo natuurlijk is dat niet. Ja, ja, nee. Maar bij jou twee wel. Ja, Ja? ja, ja, dat is zo. Ja, En waarom was dat liefde op het eerste gezicht? ja omdat ik vond hem direct aantrekkelijk. Ik vond hem in zijn doen en laten. Ik vond hem echt leuk. Ja, Was het een grote... eh, Of was ze een klein manneke, voor bedoelde. een klein manneke of Ja, een... nee, normaal. Ja. Normaal. Zo wie die meneer door. Zo wie Ja. die meneer? Ja, Oké, op die meneer. ja, ja, Goh. ja. En werd je nog de plek waar je elkaar ontmoet hebt? Waar was dat? Dat was in de Heelus. De Heelust. Ja, ja, Toch niet op een dansavond of zo, hè? ja. Ja, zus, hè? Café Wilhelmina. Kijk. Ja. Gingen we zondags altijd, iedere zondag gingen we daar naartoe. Ja, dat was gezellig. En we hielden allebei van dansen, mijn man en ik ook. Ja, En hij kwam naar ocht toe om ocht te vragen om te dansen. ja, precies. Ja, en ik vond dat natuurlijk heel wat. Voor de eerste maal natuurlijk, waar. Ja, Had je hem al eens eerder gezien op de ja, bij Wilhelmina? ja, nog een paar keer van tevoren. Ja. Oké. Ja, ja. En toen kwam ik te dans vragen, wie dat heet, hè, vroeger. Ja, want dan zaten de dames die nog niet bezet waren, Ja, ja. die zaten op een stoel Ja. en die zaten dan te wachten totdat een heer... Ja, haar komt holen. Hè? Zo ging dat vroeger. En toen was het pas boem, liefde op het eerste Ja, gezicht. zo is het. Ja, Van allebei de kanten. ja ook. Ja, dat klopt. Wie hoort ook een man met de voornaam? Henk. Henk. Maar de naam Tettero is Ja. niet echt van hier. Nee, die is van... zeg het zo. Ik wil het zo gauw zeggen, maar het komt me net goed. Amsterdam, Nee, Rotterdam. Den Haag. Den Haag. Den Haag. Oké. Ja. En Ja. wie kwam Een er? Hagenees heb ik getrouwd. Een Hagenees. Ja. Ja. En wie kwam de heet terecht dan? Door de mijnen. Zijn vader werkte in de mijnen en zodoende is hij ook. Ja, heeft nog, daarna heeft hij toch nog veel andere dingen gehad. Werkzaamheden. Het was op de gracht was een, heet het, deze dingen die, dat bedrijf, ik weet het niet. Mag het niks goed. Maar hij is zelf nooit... Kaya, dan weet ik het. ah. Kaya, ja. Maar Henk is nooit zelf onder de grond geweest als koepel. Tuurlijk, jawel. Ja, net Zeker als weten. zijn pap? Ja, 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 ja. Ja, maar ik vond het maar niks. Hè. Ik denk, op zoveel meter diepte moeten ze de dingen in. Poeh. Ja, nee, dat maar gaat het. we hebben nog niet zo lang geleden hebben we ook een echtpaar geïnterviewd. En die mevrouw zei eigenlijk precies hetzelfde. Ze zei ook van, ik was blij Ja. toen ik boven de grond ging werken. Ja. Ik ging vaker naar de mijn. Er moesten een paar man die waren voor hem die naar beneden gingen. En ik had eerlijk, ik was een duim. Hè. Ik denk, mijn god, dat het maar goed gaat. Want toen der tijd waren veel mensen verongelukt in de mijn. Hè. Dus Toen wordt het allemaal nog niet zo veilig. nee, dat is het. Dat klopt ook. Ja, ja, ja. Ziet je ook als gezinnetje gezegend met kinderen? Ja, Ja? 3 zonen. 3 zonen? Ja. Dat is alles voor me. Ja? Ja. Wonen ze nog een beetje in de buurt? Ja, eentje woont op de gracht. Ja? Eentje woont in Eigelshoven. En eentje hier op Spekkelsrijde. Oh. Allemaal zo dichtbij. En dat is wat mama graag wilde. Hè? En dan zei een familielid, je bent net een kloek. Je moet ze allemaal de kinderen allemaal om je heen hebben. Ja, dat was ook zo. Ja. Goh. Ja. En ze komen regelmatig bij mama over de vloer? Oh, Ja? ja. Daar Nou. ben ik maar wat blij om. Ja, Ja, dat de kuikentjes, die Ja. zien natuurlijk nou ook allemaal, hè? Ja. En dan is de oudste 57. Oké. Ja. Ja, Dus dan ziet je ook al oma? ja. Ja? Van drie jongens. En een achterkleinzoon. Ja. Geweldig. Ja.
Daar ben ik ook wat blij met. Ja. We zitten nu in Spanje, in Valencia, en met een stageplek. Ja, Kleinkind. een kleinzoon, ja. Aha, ja. Spannend. Ja, dat is zeker spannend. Ja. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat het nestje wat je als kloek altijd gehad Ja, hebt, ja. dat het voor een hele steun is, ook nou in deze tijd. Ja. Nou, Ja. nou hangt er niet Ja, meer ja, is. ja. Ja, ik ben blij omdat de kinderen regelmatig komen. Hè, doen boodschapjes voor me, zoals het gaat allemaal, wat ze voor de ouders kunnen doen. En ik vind het ook leuk. Ja, Ja, fijn. ja.